Shalom brada sa. Me denk introductie no van nou doen. Een introductie heeft hoe roep change to me tu zo lezen maar eenmaal if you new mina lut if you want kar me brada lut doe dat. Ja, in afkar me om lut wel ik ben niet zo oud. Ja. Kijk om Uzia ja zo. Na om David ja. Ja. Dan na tweede pissie, na Sabbat ja zo. Dan we proberen voor going up zo actueel en sociaal, maatschappelijk, politiek, moxie. Kort, if je hebt die vraag naar je antwoord, je kiest dat aan uno. If je hebt die vraag, bonken kon, alles maar op ons aan actie. Bijbels eerst. If je ons op actueel of een of ander stras aan ook toe, dressie op die draai komt. Ik ga kiezen dat voor ook toe. Of je niet aan Bijbel geeft. Dus alles maar op een vraag, ik kan zoeken komen. Voor zo dat tijdens we wachten de vraag, we gaan op actueel. Ik denk dat er naar de een soort sana van elkaar. Ik begrijp dat dus maar stem voor een paarse partij dat na ik begrijp. Eenmaal man dan nooit deel naar politiek echt dus we nog gehecht aan een groep. Nou man die doet boena man dat doet de gehecht. En if na God of Israel why do boom, nange mapching Christus dan dape de dus politiek partij na God of Abraham, Isaac, nanga Jacob, Ahaya, Asher, Ahaya. Je begrijpt, God of Abraham, Isaac, nanga Jacob. Dat nou politiek partij, hoe de leden, ja, hoe de DNA leden van politiek partij van God of Abraham, Isaac, nanga Jacob. Dus en no andere partij, uno de no one lid zijn, maar hoe maar hoe de na kontra dat moet zijn, maar dat ik actueel. Ik begrijp dat desma nog kiezen voor pater, Misikaba nanga pater, Donk nanga pater, Steve Meer. Is maar los de man dat niet begrijp. En serenama, ik ben via vet, bigi vet, ik was blij ze vrij. Ja. En serenano de in een soort jugu ik begrijp, want mij tak hertellen moest komen met mijn bedoel, president van Kondre. Een paar mensen zijn blij, chant otro president en Bob. Dus de big winner van politiek stap zijn NDP. Wat NDP? PHP, NDP laat zich gevaarlijk. Ja, PHP, dan Bob. Maar de twee big winners voor politiek leven, want de man groot gevaarlijk. Je lukt historisch dat de partij dat normaal de nobel vindt sinds die zijn de onafhankelijk. PHP nanga abob no grosso. Je begrijpt de man kwam helpen, dus we wensen de succes. Maar als succes samen wensen we naar de president, we horen de geboden of gado, we leren naar de geboden of gado. We naaf doen moeilijk niet eens, je kaart, hoe de bardaf 12 vloot, Chandrika Persat, Santoki nanga Brunswijk, nanga Bordeaux, nanga Somoharjo, Parcel Hoer. En Rusland, if we look at video, die say once match a video, die say kasenengi de man voor zou gooien naar a coalitie nou, make de kaart hoe de berdaf 12 voelo, dan if de no one leer a volk de wet voor gado, dan uno odwen gratis. A wansan sawa van odwen na of de TV station of de man na of de radio station liever STVS. STVS is groot toch? Ja, STVS of any uno zoek bigi, evi soort station igi uno dus chante via arki. Contact u, mina barda Luc meneer Chandrika Persat, Santoki, Bravo, Brunswijk, Ronnie Bravo, Biggie Bravo. Ik ben serieus, ik sta nog grap met me. Dat is wat ik ga grap met me. En voor je Bravo is zo, Senegi Bravo na chant. Uno o yep uno, voor gisra na volk, the wet of God. Steve Meer no, doen. Steve Meer ne bangrekening aus en gidesma. En dan ga je kabana, soma de trama. Sani en donc isa pater donc sabe tak desma mus de degi bauta a pater funi keri ube de inu ande bat nange du be gwani keri tok mi ngebe haru akoron fana gani keri dus sama manat dus nogmaals meneer chant nanga de man abob de digi wenar contact u de badaf 12 lo nanga la respecti dan o yep una spiritueel gebied mina sabe ef de maudoer maar mina denki de maudoer maar we moeten positief blijven toch. Maar waarschuwen we ook die desernama wel met logo specifiek naar de Israëlieten. In denk ik dat au gobung nanga uno omdat bauta gue dat kan lek vader. Uno sorfinga. Uno tak na bauta pora economie van kondre maar
onder regering Bouterse, die wanneer Bouterse bij die akkoorden naar NDP, die zakabe na panya er. Akkoorden na panya. Dus des ma firo no sabe na ma doen. Maar die de man bij die akkoorden economie voor ser na be de man tapa strati botak be fokop. De saba woto dat. Ja botak ser na be fokop. De afgelopen moet die sa hebi. Laatst nog me go buy one pampers, one pakje pampers die mijn dochtertje. Abe kost 72 gezegd. Dat was al veel. Waka today. Ik go naar 105. Waka today. 150. Waka today. Dat to barkie zoveel. No. Dan anego. Dus Israëlieten zijn luku zijn breed, zijn jumpen bari vasranang okotron de nego benal en die TB gebruiken wordt Dubai. Maar hoofdzaak de man vindt dat die chant nanga bravo take over dat er na opbloei. Het kan, maar zijn gado taki niet veranderen. Ik was het. Zijn het als het. Nee, Lucas moest je de vragen. Ja, zo hoef je niet te zien. Non, mais d'accord. Sister Marlene, thank you. Meneer, als je nog een vraag hebt, dan we moeten go door gewoon. Nogmaals, even een vraag. Bijbel, zie ik een actievraag. We gaan naar actueel chinzo. Is een faisa bij Bijbel en we zomaar boeken. De christen, de lauw christen zijn bij. En dan, gado niet deal nanga politiek. Gado deal nanga alasan. Alasan sa ik beïnvloed gado volk, gado op wan voor tak over. En gado op wan voor tak over de regeringen, over de leiders, over president of na grandma of na kapte of na basje of na kelepis of na bonuman. Gado op wan voor tak over de mandat. Dus tei u badui lauw sante ik ban naki tambora ini christen kerk kita ino sapsa etaki hori mo fo. Gado e deal nanga politiek. Gado vernietig alle de koning van agro tap disi. Faya bedoelan e deal nanga politiek, maar vernietig den. Over niet alle de koninkrijken van Gorotap disi, om het takurbusa de doen naar Gorotap disi, dat gaat ook op de eigen koninkrijk. Dat is politiek. Dat is conquering. Dat is veroveren. Je kan krijgen kolonialisme. Ja, dat is politiek. Je begrijpt. Dus de christen zeggen, tek alle de kroon, hij schrijft alle de kroon teki voor alle de president, die kan pot suma wani. En dan christen zeggen pura kroon aan. Maar dit we have to give de Israëlieten een waarschuwing. Wie soort president die poti? De vloek of Deuteronomie 28 bonen even. Nou, one vast nomo, hoe lijkt Israëlieten om aan go vooruit? Ik kapot chant, ik kapot Ido, ik kapot Bouta, ik kapot Uzia, ik kapot Sumaiwani, ik kapot Mi. Anogo bunangau, if a volk fugado, if Israël no horen na contract fugado. Na afspraak. Dus ik kan stempot chant om een lazy one. Ik kan die chant 51 zetels schrijven. Toch gaat de volk de vloeken de nou tapu. Nou, one vast no moment go vooruit hoe ik gaat de volk. Maar één manier lek one volk. Want de video de nou serep chik dopu sangado blij. Ja. Absoluut. Konja so fuko borokos ma happy mood. Mi bereid ook toe dat we aan nu 21 why. Beetje bravo, een chan. Je begrijpt? Mensen dat de wisfa, de Israëlieten, de stem. De Smalis, die is goed. Mano porte, mano abop, mamo, if shit dat dat kan zijn pasande, de fenen waar die voor stem die want je kan. Mano abop na abordo, maar de man dat do melo. Is mooi om te zien. Je begrijpt sa dat je toch? Je begrijpt dat je toch? Oké dan. Ons matei mi tak di chanto tega konde over da kurso buena 2 tot 2 op $1 ook op 2. Sabe de 2,82 wat was het weer? 2,80 ook wat 2,80 bakat kan je van gomo breedte. Maar we zagen wat 2,80 bakat gado follow gona Deuteronomie tai gona vers 1 dat jump op wat 5 is gado betegi met Deuteronomie 28 die one sap suma de Israëlieten hoe de bakap chifu slaven blakaman foto nengere ingi ala des masai pas de vloek op Deuteronomie 28 una gado follow
If you look at Serenang, you look at the statistica, more pina follow na kondre na we so kondre go na gado follow tapu. Den se refer suke door de tranga yesi. Je begrijpt? Maar lees je. Dus je kan pot chant, je kan pot sumai wani, wotang de onderdruk in een contradictie en andere landen. If uno hoor, wogia antwoord. Lees je. Dus uno klagen er, uno kon je klagen giu, tak we soort president hypothie, dan anogo. No, wogia antwoord, fijn doe van go. Wat hij tak we soort president hypothie, anogo, nou zeker, want de president dat ne hoorde, de wetten van boekudisi. En hij leert de wetten van boekudisi. Je begrijpt? If een president kost dan zij leer je Bijbel de wet fugado, oi, je paradijs in een contradictie. Maar tot dan, hoe kan go vooruit if we horen een afspraak disi? Lees je berda. Deuteronomium 28 vers 1. Go ahead. En as a pasa so, dati, if we use a arki fini, If we, that now one stipulation. If we arki, lees je? na da stem fu masra yu gado, If we be arki gado sambopsa. fu si en fu du ala em commanderi na Fu wet, si, fu du, fu hori de commanderi nanga de wet fu gado de moro bigi wana fu lobu barada nanga usalek fa lobu serefi. Une do that. Dat nada pe begin. Lobi gado dat was like waardeer on hori alla sabu ku di staki. Lek nou zuurstof. Afvallig fu gado horen lek nou zuurstof nanga watera. En tweede gebod lobu barada nga usalek fa lobu serefi. Dat na de tu. Uno go in finesse. De tu dat sari bagyo. Lazy go doro. If une do de sandati. Problema mi tu mai fu do den sa upsanga. dan masra yu gado, sa seti yu so hey, Gado potu pe. hey, Lagi. hey, Gado bo potu. Hey. Jukana tap sein sama kaliba mata wai quinti de foto nengre ni keri koroni ala sei pe upanya go epina ina kondre disi. If ube shi do and hori de wat fu gado gado bo potu hey gado no tak if u stem gi en de pay da mo potu hey want bauta o para paket giwe da ofen skiti mofu ofen agute nga sautu meti nga bakia nga boku nga peshi nga meka mbo fu loshi nyang nga suzado sauce. Suzado sauce de na paket. You know, denk je. You know, no, naar het oven. Of, deze stem je via dat je niet zoveel rotigheid, roti schaap naar de moro die rondom. Je niet roti schaap extra naar roti dogs. Oh, dogs naar onrein, dus uno ja dogs. Oliba dogs die de heiden. Maar we niet rotigheid, roti schaap. Naar de tomorrow die roti toch, die go in de roti shop. Dubbel blanco extra met ei plus. No, ik kan stem die om het chanti wani. Uno go voor ei. Sol enigste fascinateu, lees het dan lezen. Deuteronomium 28 vers 1. En as a pasa so, dati, if we use a arki fini na da stem fu masra yu gado, fu si en fu du ala em commanderi, disi mi commanderi yu tide, dan masra yu gado sa seti yu so hey, na tapu ala folku fu gron tapu. En ala dem blessi disi sa kom na yu. Da ubo blessi. Ubo abonvoer, doti bonvoer, skabu bonvoer, krabita bonvoer, kou heel veel geld, macht, heerschappij, ubo abu egi kondre, egi regels. Is dat niet mooi? Soort volk nog aan aan dat. De wet maar bent toch? Die is fijn doe de boom. Uno want dat toe. Alla u egi grondwet. U grondwet na boek is by the way. Alla desan dat bodel tapu. Maar u sap taku no hoorde. Jump go na 15. Dus je kan stem die chant. Liberate. Dat tenminste de er maar op otaka regering die bij de no be du furu ga kontra be moro vernietigen. Is een feit. Sorry voor des maar 4 1 facet is een feit. Ja, tak de sanlik vader dat eerste stap voor vooruit in alibinate tak waarheid. A regering sa de no, a paase regering. Tak sanlik vader. 5 jaar na onafhankelijkheid. 5 jaar. Baka onafhankelijk. Maar 5. 1, 2, 3, 4, 5 jaar. De man teka kondre na bigi poa. De man soet raket, soet o mens ma kiri. O mens ma de man soet kiri. De man sen soet dat die goe na tap se go soet dat juka bij kiri. Zwanger vrouw en al. Mi oma nga mi opa, mi man of longwa busi. Na vanas busi. Lons krembergi saka gua baktimba kistimba. Me tegi. 11 jaar lang aan man doa dat nga kontre dis. Vernietigen heer kapitaal van heer kondre. Sera heer go to sernang. Bij zo wapen voor kir de juka nga Brunswijk.
Is dat gebeurd? Is dat anti-Bautist, anti-politiek? Is het niet een feit? Was dat goed? Was dat bijbels? Want toen we maar want dat want we na soep de bij kiri, de soep de bij pingo de soep de fringa voor Zeelandia. Want dat desan. If you know man tak what I got, no man bless you. Was dat goed sa de man dis bed? De man beat de verontschuldiging ba? Bouwt bieden verontschuldiging ba? Wie zijn hebben doen persoonlijk, maar door ne en bij de aan de leiden toch die zijn dat dep zijn akkoord. Dat bieden verontschuldiging. Suriname sorry dat me bezoet want ons mag bij kiri dat me be fokka her economie op. Baka dat kennen we de bos baka. De tak de bouw brok nyala money buro me corruptie in de plaats aan balas nee dat perdita ka her economie van kondre baka. 2010 2010 kon door lei door om een mismanipulatie de teken baka. Want we go Dubai want brok yo kon. Om een soort zijn. Se men trafas no de fene mus gwe. Fene gwe. Bam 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 van Dubai tot do noti. Voor Pinabai. 25 jaar. Gewoon rond een grof af 30 jaar. Gewoon rond een grof af 30 jaar aan die stila kodref Sernamba. Dat je lukt de economische cijfers. Pot die emoties aan de kant. Pot die persoonlijke liefde zijn abgide aan de kant. Teka 30 jaar is een bouta en gang tira kondre disi. Dat je kar bungim sak moet uiten. Nou ook is het chant. Maar bigi tijd geeft de nog hoorde wet voor gado. Na sem sambaka. Dus je kan vervier also oranje seref. Je kan bij want de olifant potini also seref. Je nog hoorde wet voor gado. Je kan shwari te ilon toe lek wan legu. Go a Holland. The Holland mouse rotoy by the way. You know, I go for it like got extra elite. You can dance in fire te hair futu ready na para. You can lolo ready crow fire te ko ba kapi. You can wash on me gurun wiri. Te gears one gurun legu. Toch you know. Serieus. Gia Bible. Lees vers 50. Vers 15. You will give politiek tide. Maar als het passa zo dat hij, if you know, arki na la stempo masra you If uno arki na stemp gado, tide dadalak de barda fuja was strategie go lees de wat gado gides mayo ero me lolo sando go war giden. De moro pinas mind de gado. Oh, je moet skriva buku dat. Mi de kiss mi paket here. Oh, paket na gado no. Lazy. Voor si en voor do alle hem commanderi, dan hem wet die si me commanderi utide. Go ahead. Dan alle dem fluku. Dan ala de fluko kon nou tapwe fu no hoorde wet. Dan na slavernij, dan na armoede. Jopo go na want de sapok, maar dat piki me fu ano de Israëlieten. Dat je tak gado te ook toe dat no een politiek partij, niemand ano kojo, ano kwajani, ano papa Bambi, ano niemand, ano Bonnie, no of them. Ano Pempeng, ano Bravo, ano Chant. No of them, no ma epu. Gado wan nem potu ina probleem disi lezen. Vers 43. Go ahead. Meisje, want tu vraag ja. Mo piki de vraag vier. Meisje, mijn action vraag ja. Masana u cultuur pa da jopo boe. De vraag ook abigi zoet de vraag ook. Qua de zo, maar ook ba politiek democratisch, karko vai wan kare sociaal, economisch, maatschappelijk. Me kara de woord boere boere. Ik kan kare zo niet man. Ja. En lees ik door. Den vreemde suma, disi ina yumidri, sa kotum si hei na yutapu. Lees. En you, sa saka tum si Dit is nou lagi. mooi, Sani. De vreemde massa de nou minder. Dus look you, dat je look de tra volkeren, de tra etnische groepen, if you want kare so. If I want je carrière, if you want carrière ras. Habij wel het de Ivan kare bevolking, habij wel het familie. Familie, de tra familie. Ja, de tra volkeren, if you want dat. Door de tum si hei nou tapu. Dus we unu de blaka man de ingi was we luku. Fouding de ghetto, moro we make de krotte wijken. Moro we wakain tsungo passi her futu de her knie soms im hari burku potte. Ondroid bal soms. Ai, mi taka salek vader so passi ta sumu ja ido. Im hara burku potte ondroid bal. Ino ma fietsa? Die wan fado ina watra. Dala de trafolkeren, de staan, de wetman, de snees, de manjala heer sak fusran en dat une kies zo de kruimel zijn van ook de tabak.
Gebeurt dat nu? Ja. In een aflopen, je kan wraak, je kan kosa Bijbel, je kan tak say wani, maar wat hier staat, is een feit. Dus man, no probleem. Yusref na Yusref probleem doordat hij nog accepteren waarheid. Ja? Lees. Vers 44. Go ahead. As alleen die you, We willen mona den. en you nas alleen die hem. Le fasa na be kotoro wan leen kondre. A heer bevolking sa na be kotoro wan leni. So leni. Leni gi wan 2 miljoen ba. Na ma chance na wan kondre go na pele wan 2 miljoen here. 2 miljoen. Na ma chance na la le junk e gi wan 5 kolu mo gi ete en famu. So in vergelijking. 5 kolu. Na junkie in libi dape. Na da pa kondre dis be de lazy. Jump. We dan, you sa de nieuwe vijanti. Dus die masra sa sini against you. Lazy. Na ini angry tem. In angry ten, daarom desma. Suma be moro de pakket rei. Na unu to. Suma moro begi her de asar na ja. No unu no u de Israelite. We begi una next. We horen jam. Ja point idee. Lees Deuteronomie 28 vers 4. We gia antwoord zij moest doen. Qua 30. Qua 30. Deuteronomie 30. Ja, ik heb er ja goda ik kan go give me na toi ko na ja toi Kronieken 6. Vers 37. We geven antwoord met dat we kota itaki non breedi onnodig tak omdat chant na nga bravo kon. Wel, de nog weten niet eens, hè? Nog weten niet eens. Omdat chant na nga bravo kon dat de berde 12 lumina af arki de wan chant ook goed en roti schaap. Dat bravo ook goed type ja pod of unyanga kwaka. Oh. Nou, maar boem connectie met me denk je ook die wel, maar wat if en roti schaap na roti dog. Ik kan dat dogs altijd jong. Dogs. Maar dogs na onrein man. Ach man. Roti schaap, roti geit. Na boem. Roti schaap na roti geit. Probeer is wel duur, maar is wel lekker. En baka dat bij een bigi koba, a podo, na kwaka wanse. Mi denk a combinatie van apodo siri na a kerry o gilus bere wel. Maar mijn punt is lekker. Het is niet lekker. Lazy. Ik moet zoeken wat apodo siri nya bakan na ja. Deuteronomie 30 vers 1. Go ahead. En als het passa zo. Kan de opsa. Als het passa zo. No, if chantu we need an opsa moro. Als het passa zo. No. Te bouta koda an opsa moro. Als het passa zo. Wacht even. Na te misi kaba opotak want to lolo san na podium. Als het passa zo. Takata vrij draait. Ja, politiek jam is fire. Hey, kom niet daar also say lafu. Vanaf, hey, ayari die 20 met drip. Corona, disi, economische disi, siki disi, lockdown disi, politiek disi. Maar het was nog steeds grappig. Dat ook biggie. Lees het dan wel lezen. Deuteronomie 30 vers 1. Go ahead. En als het passa zo. Dat die. Te alle dem sani disi. Ben kom naar je tapu. Au passa so te do kon. Ze gaan komen. Alla de pina, alla de armoede, alla de sikisa imita volop voedje, alla de slavernij, wetman kon wetman verkracht. Sneezi kon sneezi verkracht. Hun die staan verkracht. De wetman kon baka de verkracht. Baka religieus, spiritueel, financieel, economisch, maatschappelijk. Karen! Skoute soep de bardanga de safulek pingo fringa dot in Amerika no ja. Justice for that. Justice for that ik op om een party one in Amerika. If you ne hoorde geboden of gado amoro de wet mouse to kill. Gado de heel duidelijk. Gado taka fa de Israëlite bigi karning. Direct en ze even jump op correde unu. Fa we bigi karna gado lek wan volk. Direct gado is send de machtig engel van koporo de vijand die neki. Wat een happy day. Wat een mooie dag gaat dat zijn. Luku Rafael borgo een wicked man neki dat brab. Wat is dat niet mooi? En gezegend om te zien. Fawe bigi gado lekwan nasi. Direct gado is een map chikon. Nanga de duizenden engelen. No denk tak na dansi de ko dansi. Nou, vernietig, de ko vernietig ala wicked man. Dat is mooi. Deze godoro volgens mij doe af helemaal. Dat blessie. Nanga da fluku. Dat blessie ook wou tapute lees Deuteronomium 28 vers 1 godoro 15. Dat je stak alle de blessie dat de kona tapu. Vooral na ten voor koning David na koning Salomo. De blessie de kona Salomo be sap fosa be fadon guer. Bar ido be giwan lesson fosa ahuru be subina man tapu. A umasiki.
Saba waf de tonele, sina man siki abi. Opa, en God bless hij Silly. Hij was een geweldige leider, Teleka Fadong. Hij was een goede man. Hij is onze of de favoriet koning, behalve Grisabe op koning Salomo. En Salomo bap moni zodanig dat zilver beko laswaarde go to beko aba go to best des ma fu best go to like. Sa come money di abi film she go to na zilver like lolo sa. Des ma fu best zilver like. Is een 75, wat zei dat 1 kilo go to no? Hoor de klein geld. A klein geld is 1 kilo goud. Ik kan horen is klein geld. Dat is een dus de blessing bij kon nou tap, maar de vloeko. Vanaf aten die desma voor bigi son do go in Babylonische slavernij, go in Persische slavernij, go in de Grieken, de Romeinen, telek de Amerikanen, de Europeanen, de Belgen, de Portugezen, de Fransen, kokkies over kracht, ook was er naar ja. Vanaf ik hier een mooi korte samenvatting van geschiedenis. Vanaf aten dat telek nou de vloek del tapete. Maar jagado giwa antwoord ook dus ik kan kabar chant, ik kan regua chant also go beges refi. A volk Israël o tampi na ina kondere disi. Le kwan volk, lazy. Na blessi na da fluku. Go ahead. Disi mi be seti na you face. Omdat na gado takente gado takwan zani gado ano vriendje. Gado no de lek wan toef de priesters voor NDP. Sabe preken om een prekie. Dat we win you baka. If you no look boom we win you nanga. Kom eens eten. 34. Dat apa betak. A profeet. Gado ano demanda te gado ta kwasa na ipsa lazy. Me na kama ma tu bal trap, me trap lagi. Me na kama ma tu trap, me trap ma música ba me trap lagi para pater música ba sorry. Mami no malip de kas dis. Na de ina kas dis mo veni fu bodo ko kick tapi. Mani no me tak lo santo. Ide ye me comes my last bribi gado. Want if des ma be bribi tak na gado be gide wo. Vai stop anga desan. Lazy. Da blessi na da fluku. Disi mi be seti na you face. Da you sa praxe. Te ala de blessing na de fluku kwa utapu. Da wo praxeri. Tele uno esa ito uno dora ni fo praxeri. Ito une shini ten se tata ku wan lasi follow. If te wan sanga dan da we longo lazy brief na fes parlement of we lopo borta strat. Une bakray pete tak na gadom kari, na gadom draiko. Dus une praxeri ni ten se daarom ude berdanga de saf to alfulo. E panya na ala de tra Hebrew na hergoro ta kwe fet so tranga fu weki des mafuno. You did that Facebook na also nes do luku. Ko yep unu fugo wake up people this if de bigi praxeri fu gado be vrij unu. De ne praxeri ni ten se te de stage was strata no do na next edu. Na duwe prata woord of God of desma fu shisuma def de bigi wake if de bigi kargado. Dat skrivi jato. Teu bigi kargado pakadau yepu. Dus gida woord of de sap de God of de kar of God of yepunu. En amoro street san fu God of Israel. Te God of Israel pot unu lek heersers van hergon tap disi. Alla tra volkero abembong. Natuurlijk uno tiri nou zeker. Look how long de wet my tiri. Look how long de understand de snake tiri. Look how jawan walvis stref no ma hapa wap cheese water. Alai bere stanga plastic. You know ma koir de. Hier no so espana ngala sort gas die wan dede. No look how ja so you know ma sekwas manu moro ni taste corona iboro ko ineki. Next issue. You know man tak mo go look mi tanta frase. You know ma moro look da di de wet banga de snake tira gro tapu look pe apotuno. Dus hoe op of aan stoeren met Israël take over. Dat de Israël take over dat heel grond tapode in harmonie en vrede. Oorlog no besta moro lek van Bijbel taki. No een wapen no de moro. Na so chap. Na nga shuffle we de we plane go in drive grond. Las my laugh we praise. Neki ne betis ma moro. Is dat dit mooi? Dat op zijn afbriebe maar op zak. Te unu take over onder leiden natuurlijk van moro hei wamapching. Christus. Lazy. Dan, you sa praxeri dem. To praxeri. Na mindri. Ala dem foto. Nape. Na mindri. Dus sadi se soru. Dat is massa ding Israël die de kaart des refugee. Omdat de ne boevoer of de ne brbina gado. De ne brbina Christus niet is bijna aladen. Terwijl gado het eguje tak. Paste u de tussen de vijandief unu. Ala de kondre po be golek slavernij Suriname, Frankrijk, Amerika. Desma fu Minnesota no sai protesteer. Want de kind die man en kikiri. Hey, true story.
Teu bigi praxeri na mindrif defensief unu, daar kisus refi. Ano te fi entaru go door zogenaamde Hitlers aan. Dan man dat na imposters. Dan man dat na leden maar leden na koder dat pe soet de smaf Palestina veringa doti. Leden. Lezen? Dat je sa praxeri dem. Na mindri fu ala den volku. Pe masra yu gado be yagi yugo. Na pe? Masra yu gado be yagi yugo. Mindri fu ala de volku? Mindri fu ala den volku. Mindri fu ala den volku. Mindrif de Hindustani, mindrif de Snesi, mindrif de Wetman, mindrif de Jampanesi, mindrif de Peubo de Amoro lagi volk. Daar kisu srefi drei kwa ugado bigi hoor de wet baka lobu berdanga salek pa lobu srefi. Tagado yep unu, staat dat niet daar. Dat script dat beto. As een script dat beto to pot chant da yepu. Een script dat beto stem pour misika bananga bauta daga dan pas gado ko yepu. Sa duf gado yepu. Gona corona lezen berda. 2 Kronieken 6 vers 37. Lezen. Toku, efu dem praxeri na ini da kondre pe dem ben goleki slafu en dem drai begi na yu na ini da kondre pe dem ben pe dem dena ini katibo. Lezen to wan lezen. U den katibo in sarana? Nou zeker. If you na mo lagi volk fu saranam, you na doti, na constant, na begi we begi, 3/4 unu na jur oso, en fos de helft van mu na no money moro we denki mi gado fa wo nyam, to mus go na wenkri na de goedkoopste, voor de goedkoopste sa no ma permitter gu ching. Is dat geen katibo? Als dat geen katibo is, stay mi sana katibo. Is dat geen katibo? Wat is katibo? Ik denk nou dat te iemand go bij een Bluetooth zet, in een Bluetooth, dan stap je aan een Bluetooth zet, ook hier dadelijk. Ik denk dat iemand go om ons neus go bij een Bluetooth, lang een topramen, lang een paar bobieren, dat je denkt, no ja katibo. Dat is katibo. Dat is katibo. Als hij zei met unuinser na jananga de trakondre pede is er lichte panjago, dat is katibo. Lees het dan lees me berda. Toku, 2 Kronieken 6 vers 37. Toku, efu dem praxeri na ini da kondre. Teu praxeri, daarom unu e prata woord so. Unu e prata woord desma fu wekif de bigi praxeri de drai kwa gado. Sa you edu. Ido begi a woord so net balle de les man. En vrouw. Leesi. Pe dem ben goleki slafu en dem drai begi na yu. Teu drai begi ne, leesi. Na ini da kondre, pe dem de na ini katibo. En dem sataki. Sado taki. U ben du sondu. En u ben du ogri. En u ben du takrudu. Leesi. Efu dem drai kom baka na yu. Efu dem drai kom baka na gado. Efu san? Efu dem drai kom baka. No. If de go stem masal. Efu dem drai kom baka. No. If de go protesteren a straat. Efu dem drai kom baka. No, if de begi pakket. Efu dem drai kom baka. Oh, if de stem bigi bravo na nga bordo. Efu dem drai kom baka. Teu drai kom baka gado. Dus if chant ne leru de wet fu gado, make chance ref go low. En na nga bravo. Na Rusland. Allemaal. Nogmaals, bravo Rusland, Nanga Chandrika Persat Santokhi, waarschijnlijk toekomstige president van Suriname. Even kiezen boodschap die we zijn zwaar geïnteresseerd voor je unu, voor leerser naar volk aan Bijbel. Unu kan tron, unu spirituele leiders, ook de spirituele adviseurs. Is geen grap voor mij, ik ben wel serieus, oké. Een grapje hoort erbij, meneer Chant. Nanga bigi bravo. Hij bigi bravo, ja toch? Dus uno de wel bereid voor gratis. Dus uno want no money voor asernang, dit is de belastinggeld of sernang. Wil ik koning David naar een profeet Nathan? Natuurlijk, dus ik fout profeet Nathan bij en koning David advies. Tek uno zo. En if je vertrouwt uno en bravo if je Bine ka na video jagi bordo. E bine fotro unuta kuda berdaf 12 lo ogi a pure word of gado. Set one debat una nga pater misika ba nga pater dog nga Steve Mayer. Meku meka word of gado gide sing. Meku meka word of gado whip the pure ching. Da start nanga a granny.
Nanga blessie fugado. We broko den ala de lisa de leer des mala sonde. Nee, als je tak werkelijk hoe de berdaf 12 lo, hoe je chara echte woord van Bijbel is. Yes. Yes, nou zeker. Ja, absoluut. Absoluut, het is een feit. Ja, maar in afloop Unuma is een feit. Dus, hey, wat is Machara woord te de toekomstige president van Suriname? Ja, lees ik door. Efu dem draai kom baka na you. Nanga dem Dat nou maar F. Na F. Efu Efu. De draai kom baka. na you. Nanga dem heriati. Afuf de ati. Nanga dem heriati. No, ano, wat berbita politica en wat zei dan afu soms no we gwa kerki. Nanga dem heriati. Nanga you her ati draai kwa gado baka. Lees Nanga dem heri sili. Na ini da kondre fu dem katibo. In Suriname is een van die landen, want we waren hier als slaven. Een van die landen naar Suriname. If u draait kom baka nanga uherati, no een homo ne lono tu inu buurti, no een moord, no een verkrachten, no een voer, no een nonsense nanga de boeler artiesten. Zij zingen alle soort nonsense en vernietigen alle de chifu, de vriendje. Nanga de low sansa we draai de chifu a TV alle de chimeisje. Hoe rij op de buurt dalle fase saka yoshi alle de chimeisje tapa uko nanga ala sat sane wai go bij berde. Alle my bar gide bere pringa doti for dota her presi pis tinga her presi ne woro ko her de swes mo ko man wana nga si her de tamara de da kerki definition dat net een probleem dan minga no ma moxie anga definition de libisa volop unwe libile een probleem brada loop verder unga no ma fene nooit lees me brada. Pedem benchari dem gole kislavu. En dem begi nanga dem fesi. Da kondre. Dat we draai luku gwe baka na a oosten na pe Jerusalem de dat we kargado. Dan au je punu. Mi no lees. Non san fu chant da per. Nanga te hape nanga abo. Je lees dan dat dat. Alright dan. Nou mi denka de duidelijke. Hoe voor mij kiri. Is het niet duidelijk? Nee, iba beter was. Ja, klaar. Nee, pot was aan het iba beter was. Dat we waarde vragen of dus maar kom bij je kaart. Mi denka duidelijk. Ik chant kong. If we hoorde wat voor dat na trop is mij pot lek president. Ja, dus naar de wet voor gadum hoor. Doro zodat u kan kiezen voor de Kan. Klaar. Lidera 4 vers 17. Maar voor u ai bekom swaki ete. Voor die u bejepi. Na inu wakti u ben luku voor een nazi disi no ma vol lusuwi. Dus ja zo tak woorden geboden gado aan de nazi no ma vol lusuwi. Dat is duidelijk hè. Dus ik poer boeren, want Bouta was een boer, maar ik Bouta in wel, even dat zo. Maar goed, if je boeren man, no je pot die staan in mijn tak. En schrijf je dat de nazi no man je hebt onwel luku we krijgen we begin dat do, maar mooi tekst. Dat is een feit. Thank you Bardauzier, thank you. Je hebt ons aan het. Je woont video je ons aan dat hè. Dus zo was de luku. We wachten en een telefoon voor chant naar bravo etere natuurlijk. Mine lei dus even maar natuurlijk. Wanneer chant ik per soort naar bravo naar Rusland en suma dat moro. Portugal voor en somo harjo. Suma dat moro. Suma udah nggak koalisi demo. De manokar bepete en miere de ma. Kom je de ma bep. De ma bep miera sellouts. Maar goed, en genoeg ook wat de vraag of dit, maar dit was vraag en antwoord. En misschien want te vragen wel. Koosje. Wat vraag dit ja? God laat Suriname niet om Sanskrit ja. God laat Suriname niet ongestraft wat ik zie. Nu het gaat hier de Molly bij hem in Maleisië zo doen. In Maleisië zo doen. Lees dat zo doen. I want to tip fouten met jas. Maar mijn begrijp zelfs mij dat ik denk als maar die schrift dat ik ga doen, liep ze naar ongestraft omdat ze naar bij naar verkeerde kant. Want to tip fouten deze man. Het is niet erg. Cintori. Van cultuur zo hè. Claro. Ok, é uma boa frase, não é uma frase.
Wama itak make the challenge de month 12 lo. O make a kondre shisuma e gifals leri na nga true leri. Ja, mi barda Paulus, dat is waar. Make them a challenge de barda 12 lo make shisuma e gifals leri. Ja, barda Paulus, dat true. Het is niet goed om mee te doen met een straatprotest, vooral als je duidelijk ziet dat je benadeeld wordt. Baruch Dassa, dat schrijft dat. Hij schreef het is niet goed om mee te doen met een straatprotest, vooral als je duidelijk ziet dat je benadeeld wordt. Nou ja, don't want soms de straatprotest nou, mijn schot heb ik om mijn smouw te en op hoeveel doe mij na doen straatprotest? Nou zeker niet. Maar je moet vragen voor cultuur. Agwe, kan dat maar delete vraag. Maar je mag wel lezen vraag. Dat moet pikken toch. Maar man bij actie een vraag, meneer Sja vraag moro. Maar man bij actie soort cultuur. Dat is een mooie vraag, mijn loba vraag dat. Soort cultuur abi. Maar man bij actie vraag, maar meneer Sja vraag dat moro. Mi bij konen maar waarschijnlijk a jump op. Soort cultuur abi. Waar moet pikken you? Cultuur is cultuur. Kom begin zoeken definition. Culture. Maar zoeken definitie gifos. Vooral de jucades mafunu. Cultuur want dat je massi groen wiri wasi hobja hio. Dat na cultuur. Niet echt. Kan ja. Culture. Yankee de plug. Ja. Maar sana unu cultuur schrijven. Ja, Yankee de plug. Sana u cultuur schrijven. Ik kom pleis aan woord cultuur uit. Wat ik in Engels vertaling. Culture. The ideas, the customs of a particular people or society. Dus de gewoontes, de tradities, de leefgewoontes, de wetten, taal, muziek, culinaire eten, noem maar op voor een groep mensen. Dat is je cultuur. Dus tot cultuur, dus mijn megi denkt dat na bij want to bieden als je het sopje dan want to ja nee voor yo, hihi, hang up my boy. Dat na bonu dat. Dat is nou cultuur. Dat nou een zin samen toe desma voor je doet. Je begrijpt. Cultuur na, zou je bribi, zou je doen, zou je taki, zou je gedrag, zou je weri crossie. Wel, een mooi makkelijk vraag. Hoe cultuur na Hebreeuwse Israëlieten? Dat moet borok en hoe afo na bij een Hebreeër Abraham. En Abraham meki, uit Abraham, Isaac, moto naar de Israëlieten. Dus una Hebreeuwse Israëlieten. Dat desma dat we hebben cultuur. En a cultuur of desma dat die. Sana una de Hebreeuwse Israëlieten. A cultuur of desma schrift in a Bijbel. Dus een cultuur na a Bijbel. Dat nou cultuur, a Bijbel. Ja toch? Ja. Kom ik je een simpel voorbeeld. Sana cultuur. Maar uno lees alla ere. Uno lees alla, maar alla de na Bijbel. Lobu serefi una barada wano homo ude bakaptivu slavo uno besap de sandati dat nou kulturu se adina Bijbel ta kunom de homo unom wicked te wan dame e menstrueer am de aparte CBD adina Bijbel nou kulturu te wan sma dede raw weri raw crossi go gezamenlijk guade doso go berasma nou kulturu adina Bijbel. Dus om het te zeggen, je tap se ala de na Bijbel. Uno mag nya om een sansa, uno mag. Uno met die san de gewoon of uno mag om het tref of sansa unenya gratis unenya pingo unenya pakira unenya taku met unenya yap na kwata no sneki na boom cap unenya de nonsense dat die ala de san dat nou cultuur ala de san dat schrift in a Bijbel. A Bijbel na cultuur. U belasting, gona tota ko lasu heel cultuur, maar ook kiezen baka. Lees het. Jeremia 7 vers 4. En you Strefi, salusu you anu, u you, nosa hori da erfenis, disimi bengi you moro. Dus u belas wat we zijn onze identity
Hoe komt het? Lees ik door de Oshifa, go door laatste identiteit. En misa make you dini, dem feanti voor you, na in da kondre disi, you no sabi. Dus we gaan slavernij, doordat we gaan slavernij, we gaan zo cultuur. Dat de wet maar ook leren. En dan Wilhelmus van de ben ik van de de leren pas ham, de leren witte Jezus. De Jezus na wet man, de wet man na gado, de gado volk na wet man, de gado weti na de engel weti, dat de blaka man gota pipe, dat de vrouw voor je bij we fugees wet man. De wet man leren de sandat. Slavernij leren de sandat. Weer streng in de belmaningen, weer de lolos en de tanga skinny buruke wakai takala lolos en de singala soort mafia repu kirblaka man. Na ano kulturu dape. Na de wet man leren de rommel dat. De vijantief unu leren de rommel dat. Doe go in slavernij. Dus een cultuur na Bijbel. Go naar Deuteronomie 21 vers 1. Dan go naar Deuteronomie 4 vers 8. Dat we horen dat. Milo ba vraag van Bardadis. Sana o cultuur eigenlijk. Dus boevoer de sensatie ja tap sei dat. In bonu cultuur ook toe. Nee, na Bijbel de poeder maar jullie de draaien want to go links. Maar na Bijbel nou cultuur dat. Grama, kapten pas. Ja, dat is dat na Bijbel de maar poeder is dat. Je begrijpt? Christendom zijn een creatief, de vijantief, zijn een creatief Satan, moderne christendom zonder maar de morgen. De beki denki tak de leer ja Bijbel. Dat is nonsens voor slavenmeester de leer je naar Satan. Daarom nooit one day christendom no yep unu. Sana moro bigi relatief Afrika. Christianity, tamara go luku de Afrika van de begi sharaba baba. Saidane yep you. Ano boom. 1 plus 1 is 2. If christendom be boom so abo yep unu. Done. Lazy. Maar nooit de leer ja Bijbel. Dat je make je denken dat na Bijbel nee je hebt unu. No. Lazy. 21 vers 1. Exodus, sorry. Ja. Je leest het in de vers 1. No. Ben je lazy? Exodus 21 vers 1. Go ahead. No. Disi de den wet, disi. San nou cultuur. Disi de den wet. De wetten van Bijbel. Disi you musu. You ma. You musu. De wetten van Bijbel na san u musu hori. Dat nou cultuur. Dat nou cultuur. Lees aan wat is. Deuteronomie 4, vers 8. En soortu nasi No one soort nasi de agrotapu. Lees je? de sograni. Disi abidem wet, nanga dem kurutu. Go ahead. Soleti leki da heri wet, disi miseti na ufesi tide. If you know de instak nou wet van Bijbel die is rechtvaardig en kring en mooi zo en je hoeft alle de criminaliteit, alle de hoererij, alle de uitloperij, homoseksualiteit, moord, maar make it verdwaald, nee, zorgen de verkrachters, pedofielen, incestplegende, noem maar op, alle de san zij vernietigen ghetto of onafpeweetang. Alle de san dat de Bijbel op antwoord denkt. Soort volk dit op grond tapu sa op zo rechtvaardige na zo boomwet lek de wet saga do gina unu u cultuur na beste cultuur van her grond tapu en char wan volk kom go tek de hun die staan de wet man de sneezi go tek de kom na de cultuur dat vergelijken cultuur de na cultuur van Bijbel dat tijd met dat doef de bumora wandis me challenge jullie allemaal. Go tek wan volk van grotap disco, go na Egypte, go na Mesopotamië, go na Arabië. Go tek den kom, dat je vergelijkt de wet of de nanga de wan van Bijbel. Dat je tijd niet soort van moro boem, soort van moro rechtvaardig, soort van moro schoon, soort van moro mooi, moro... Noem maar op. Hoe cultuur na Bijbel niet brengen. A Torah if you want kare, a Tanakh if you want dat in Hebreeuws. A scripture. De geschriften van God. Bijbel, dan want je woord ook by the way. Bijbel betekent verzameling van boeken. Verzameling van de boek of the biggest of food. Dat nou cultuur. Mina, gaan we aan dat van materiaal. Next question. Antara Ben Atalia de Ralph. Nou, lang aan Antara Ben Atalia. Wanneer je maar voor Ahaya mag dewa politiek leider? Of mag hij in één van gewapende machten van de staat zijn? Nou, makkelijk vraag. Even mag de gewapende macht. If you want. En als schrifttak, je gaat naar een schrifttak, alles aan beschrijven, schrijven hoe leren. Nou zeker, die emoties lopen heel simpel. Voor goeie politiek, well,
If je mag de een politieke leider. Wanneer man voor hij mag de een politiek leider? Een politiek leider. Dat is een mooie vraag. Dus if je op een politiek partij komt, als je naam Atara. Atara? Lees dat net al. Atara? Maar Atara, if one of the barada funujaso op een politiek partij onder de principe naar de guideline van buku disi, alleen van buku disi, metro een let ven. If once maar de one lady maf gado sa op een politiek partij en na politiek partij alleen de wetten van buku dis naar de grondwet, naar de gedragsregels en code van een karing, metro een lid van partij dan. Maar if a vraag je gonna if one of the lady man dis mag join VHP, ABOP, BEP, mota ke if you want it. Maar de man dis no lady gado want it. If you want to join masa no lady you gado want it. But that ido be lezen pa. Kone, pe asa apsa ido be taki. Now a text that to Deuteronomy 17 vers 17 no. Na da pe pa taka lady man sagado be kise. Deuteronomy 17 vers 14. Dus if nou again, if you want me advies, de politieke leiders tegenwoordig, de man niet hoor gado wet, de man niet sap gado niet eens. Dat wat voor voordeel je poer uitdenkt. Ja? Bijbel tak soort een paigo baka, soort een rechtvaardig sma bif moksi na de takrus ma, soort wina ook tagi. Yo poor you. Na de leki go take you wet crossi, dai bonke go in a was, dai bonko me ready crossi go in say. Ano, a wet cross your poor kiss de ready crossi. No. De ready cross your poor flaka here, wet cross it you. Ja toch? Dat is waar je toch? Dus in op dit tak je go verander de man. De man verander je ko takru. De yo join NDP lang aan de trappartij. De kost is dat je corrupt toe. Is een feit. Zeg van je corrupt. Kan je nog voeren? Kan je nog niet money vaststaat? Maar je wees spreek a ogri sa ding edu goed. Dat is ogri. Dat is medeplichtigheid. Dat is calling evil good. Ja. De man ja money va kondra true. De man kiru want us mama. De man bo. De man make want to passi. You takru let them. Ja de man. De man voor niet te gala economie va kondra. Maar de make one highway. You nanga demu look bo. Je kaarde ook grif de bo. Dat is ook takru zijn. Lazy? Deuteronomium 17 vers 15. Go ahead. Dan is dat poti wan kono na utapu. Wan kono, wan president, wan politieke leider van wan kare. Yo pote na itapu lazy. Dus in masra yu gado sa verkiezen. San gado verkiezen. Lido, ben lekker uit. Dat wil zeggen, de hoor de wet of gado. No one wet Jezus, no one nonsense. Grondwetten herschrijf kon de geboden of gado. If na leider dat je tak over, dan natuurlijk je mag join een partij dan. Nou zeker. If na leider die je tak is, dan gado verkiezen. Nou zeker. If niet, dus hij want niet, maar wat je bari doe het niet. Lazy. Je moet je poti wan voor je eigen brada. Leki kono. Die pot wan voor je eigen brada, wan gelovige Israëliet. Dat nou brada. De Israëlieten zei, hoor de wet of gado. Dat na ibarada to kana dat kreses betaki suma na ibarada de man tak de man belong kwa kreses imana na ibarada da doro se yere kreses tak no des mas ay hoor de ko def gado de na mi barada mi sa des impoti ibarada des mas ay hoor de ko def gado pur no moxi next no watra ne goina sopi dis no pure sopi 100% a hoor of gado tay ma join de man dat ya lazy. You know abi passive poti wan frame des. You know mag pot wan frame des maar zij doet frame des en zij begi frame de gado zij doet frame de politiek voeren corrupt. Noem maar op. Sell out. Ready musu. Moordenaar. Corrupte onder tafel schijnen bog. You know mag. You know musu. You know musu. You know musu. You know mag. Lazy. Dus you know de brada. Maar anosa kisi furu asi. No, no, dat is. We gaan een laatste white bij de Atara. If je mag wan banfu ahaya kan
Deuteronomie 23 vers 2. Oh, thank you. Jij is erop. Exodus 23 vers 2. Lees het. Exodus 23 vers 2. Yuna musu waka na baka wa hipi suma isi de du ogri. You know go waka baka wan hippies mas ay do ground omdat furus my stem ga partij dat hij guarden baka. En omdat furus my do mena nga politika corrupte politiek pa konde disi dat guarden baka. You know waka baka die groep fugo do ogri. Dat we gaan op die groep eleribu. Once man o politieke leider dat na God of Abraham, Isaac na Jacob. Je begrijpt? Me op me pika vraag je. Het is een vraag bitte. Dat voor een vraag nog de moro dat 5 euro door ook, maar dat we horen dat. Ja. Want maar Baruch tak je welke gemeenschap heeft het licht met het donker? Absoluut. Zoals gemeenschap wat Bangladesh maar van doen roze. Ja zuster, na tekst dat me bij bedoel. Nou was sa hè? Ja nou was sa Baruch. Ah nou vanaf bro hoe zit voor brada sampi? Ja. Ja. Ja zuster, dat is absoluut na tekst dat me bij bedoel. Oh, na savu sampi vrouw. Oh, de gersi ja, je stak na savu werkelijk. De gersi man. Ik denk wel horen dat de voorste dat die moment kwam bekend maken. If ahaya wani Tamara, wat een bakan na. Abu een meeting, een algemene meeting, alle berdanga sa. Allocatie kon eten, to de verzamelen. Abu een meeting wat ik over want toesan. Want in de laatste days er is veel gebeurd, er is veel gezegd, er is veel gehoord. Ik heb dit gehoord, dat die heeft gezegd, dat heeft gezegd, dat hij daar heeft gehoord, dat hij dat heeft gezegd over hem en haar. Yo, broer, voer het op. Ona barra Marciano, ona barra Atara. Ja, barra Marciano, mi denk hoe van mijn vraag voor Kiri. Mi denk ik begrijp ik. Maar zuster Malena bij actie een vraag. Zoek een vraag. Uno ja vraag voor. Uno ja vraag zuster Malena. Dus Tamara op een meeting. Morgen zondag. Morgen is 31. In de Gregorian kalender. 31 mei 2020. Ayuru na nga locatie komt. Mi denk we doen een bakkan na Ayuru. Mi denki. In bakkan na Ayuru op een meeting. We gaan alle de baranga de Safu 12 een dringende belangrijke meeting om over koetjes en kalfjes te praten. En over de ene en andere ontwikkelingen in het land. En in onze bijeenkomst met onze broeders en zusters. En ja. Ja, wat hoor je? Ja, sana vrouw. Gezegd naar het, zuster Marlene Els de Vleug, gezegd naar het oosten bidden, waar Jeruzalem is, Israël gekozen staat, waar deze tekst in de Bijbel. Escreva furo preço. We lezen zo net, lezen. Denk, 2 Kronieken. Ik kan vinden ook tussen de Marlene, per schrift dat ook bij die Gwena gekozen staat. 1 Koningen 8 vers 47. Je kan lezen vanaf dat we gaan onder de zee. En dan trouwens hij belezen baka. 2 Kronieken. Wat was het weer? Jullie zeker? 2 Kronieken 6 vers 7. 32. Ja, 1 Kronieken 6 vers 32. Jullie zeker? Lees een koosje, meneer, ik ben vertrouwen. Lees een koosje toch? Meneer, ik heb 2 Kronieken. Wat kan? Lees een koosje. Pas te lezen maar 4 boeken. Hij wil lezen. Na 2 Kronieken. Oh! Oké, lezen. 2 Kronieken 6 vers 37. Listen. Toku, even den prakseri na ini da kondre, pedem ben golek slavu, en dem drai begi na you, na ini da kondre pedem dena ini katibo, Lezen. en dem sataki, u ben de sondu en u takurudu. Even dem drai kom baka na you, nanga dem heriati, nanga dem heri sili, na ini da kondre fu dem katibo, pedem bechari dem golek slavu, Lezen. en dem begi, nanga dem fesi, Nanga dem begi, zo vers dapper. vers 38. Dus 2 Kronieken 6 vers 38. If de begin nanga de versie gonna pay.
na da kondre voor dem. Disi you ben gina dem tata voor dem. Dus na Israël na pegado begina den tataf uno. Dus begina nga fesi go dape handa eche mooi. Dus se tap de ede, de bardai opo de ede. Dat we kara most high. Dat we bitu voor een schuldiging, dat we begi de gran af of uno nanga schrijf nanga de tjen voor uno voor vergeving zonder dat we hoorden geboden of gado. Dan komt het zeker goed. Ja, bapak sana itu berda. Oh, vraag is dan dat hij Itu mah vraag beda. dat was apa asal itu na. Apa umas ma absorb tapi ini kan potensi. Uma pequena san koti en wiri evo abisoro. Não zeker. Wet no de artega. If je absoro na de yogo duan genezen yo dressa wiri fi makota wiri dai dress you wiri. Wet no de artega. Wet no de tak ana bona peita ke voor map kote ede na wan san. Ni nom dat zeker. A tekst dat in begrijpen. Het is niet een norm. Tide de luku tv de vrouw. E pier de bakaide. Dat de kan een soort koifje, le kwa manengere, terwijl haar toesterna deze ede. Dus aan dat dan een norm wat tegenwoordig, meestal na huru man bij doe aan dat. Gritty, na lesbisch na huru man. Sana verstaan bij doe soort aan dat. Umas ma de wiri, alla umas ma utegi dat. Mi wiri, tem zet mi wiri, como in mi natuurlijk haar heren. Na boven wave, na pruik, na lunch, na nonsense, vals paarden, start. Nanga trasma wiri sa de overgi Krishna nanga shita na falsa ar na nonsense gado ne deal nanga falsa maar if you be natuurlijk wiri e sikila ya goro tapu ya wan krasi of what da ook op tapi e de mijn pota wiri die kan dressen boom is geen zonde na dress ide nee maar begrijp dat een norm voor map pier e de kot lijst lek manengere pot to sterra bakase dubbel lijst. Dus aan dat na nonsense aan sa de vijandtief Israël bedoel. Dus no doe mij na de sandat. Dat is geen eter aan de ena Bijbel dat om op voor Israël bedoel de sandat. Yeshi, lezen. Maar afraag je ja zuster if na dat na adres if kot you wiri if dress you wiri. Nou zeker. Het is niet een zonde of kot you wiri of soro de na ede of kras of wat dan ook. Het gebeurt. Die dingen gebeuren. Nou zeker. Mi denk wa point to barda nga sa sab dress if ja point ba. Me denk que a bom foi roubar com haar vet ook toe. Meestal na de synthetische sand, na de straight, na alle de soort synthetische caustic soda noem maar op de sand dat ik ja kaskasi. Maar if you wash you weer aan wat mooi okro weer, is dat kan wat ching kokosolie gen wist is merik pronto. Wat mooi krapa, wat mooi sa de sansa de pot weer moro. Aloe vera sa de pot weer moro. Black castor oil. Ça dépend du wiri. Amana olie, mokse, amana olie. Zuster Vivi, nga bare yakinte mi denk make haar vet natuurlijk de taki. Maar botar de taki erbij. Mi denk de sana, aba sana nga zuster Vivi nga bare yakinte de san haar vet ook toe. Haar vet boe. Zuster vet fibo. Dat is goed. Yes, de meestal na de synthetisch zijn gia kras. Dat is niet normaal. Dus eerst zijn heeft kras en dan in die check look aan de haarproducten viel. Dat na eerste zijn. Gaat ook je natuurlijke zijn voor gebruik je weer. If je gaat naar de synthetische chemische stoffen, chemie de wet maar op ja. Nou zeker. Maar if je eenmaal had zo vaak badatje. No dralo, su kudresi kota weer dat dressen dat me kan mooi netjes bakken. Gaat ook blij zijn aan mooi weer. Lezen. 1 Kronika 11. 1 Korinthe 11, vers 6. Because if you da uma no tapu hem hede, make it dem krabu hem hede wiri. Dus dat is je tak de oma chief, unu de bablanga wiri. Normaal de lip de wiri, ne be kotu wiri to leis, se pier se hede. Nah, kleur wan se idai blauw wan se idai red. No, dat is nonsense. Maar if de oma chief de beg you of de award te prati de no one tap de, dat make de pier de. Dus dat de story dat was niet een norm voor pier de, maar dat kan voor pier de, nou zeker. Maar terwijl zij bij deze litten bij de kot de wiri te de rol. Man en vrouw, abe kot er een cultuur. Man en vrouw de kota wiri. Deze had ze eten, de kota vrouw wiri te rol. Is geen zonde, maar vooral even adressie. Doe maar. Ja, we hopen dat krapa oliebuntu, krapa oliebuntu ja. Maar, nala dape? Ik denk nala dape. Dan moet maar alles maar een blessie sabat. Dan fara. Oh, Baruch tak nee is Sampi vrouw. Oh, na Sampi vrouw ja. Oké, ja. En dan vara voor ogri baranga sagona scripture dat.
Kom te kenny. Vai go baka. Mi fenen ba jump go be konja. Mi fenen. Gona 1 Thessalonicense 5 vers 22 dat we horen dat we kar ala bardanga sa foralin de tranga tendis nanga baka corona regel a corona pandemie dis lek van de karen a corona false flag ook toevallig my karen a corona faiwan karen baka corona dis om een regel ook zou belemmer min nanga je vrijheid dus ko kona wa moro ko hoorde geboden gado moro ko lobu sref moro alleen zo woman go door de tranga tendisi alleen zo niet je geld niet chanta niet eens bravo alleen zo woman go door de en wat rasan sa we begi de bardanga de safu 2 Thessalonicense 5 na 1 toch 1 salon ja gua tu voorbare Kobi ga 1 posi kamera wo gua tu ja 1 Thessalonicense 5 vers 22 lezen Kibri ons revi voor alles aan die decisori ogri. Kibri Yusrefi fu alasan sai sorlek ogri. Ascrevi na Engels taki. Kom te ka Engels ongi. In begrijpen toch? Man begrijpen, want nakia zijn natonga dat we gaan Engels. Is dat de wet maar bekar, de Holland maar bekar, zijn natonga neger Engels, dus voor Engels denken dus we begrijpen dat ook toe. Kibri Yusref fu alasan sai gers ogri. Tanfara fu alasan sai sorlek na ogri. En af de ogri niet eens. If I sorlek na ogri ban, tanfara fe last time na ogri. Dus en abstain from all appearance of evil. Tanfara alasan sai gers ogri sai gers sondu. Tanfara den. Tanfara ala sondu. Hoor de commander if gado. So a gers no mamu sai gers. Lek tere man a gers no mamu sai gers man snake. I jump up ha. And after one snake, I'm guess one snake no more da sari dis kre kick back. Tan far af ogri ko lobu srefi da zeker gado ye puno. Te kwam blessed